Reizend van Kashan naar Isfahan bezoeken we onderweg de Fin Garden en de dorpjes Abyaneh en Natanz. In 2011 heeft UNESCO 9 tuinen hier in Iran op de werelderfgoedlijst gezet, die een zeer goed voorbeeld zouden zijn van de originele Perzische tuin. En deze, vlakbij Kashan, de Fin-tuinen, is er één van. Gebouwd voor Shah Abbas de Grote zo rond de 17e eeuw, daarna uitgebreid door de Qajaren, valt specifiek in deze tuin het vele water op. Daarvoor moesten wel wat riviertjes omgelegd worden, want het water om de tuin heen is nogal schaars. Maar dan heb je ook wat. En tussen de eeuwenoude cipressen beginnen de dagelijkse fotoshoots alweer vroeg. We zitten overigens in de auto met chauffeur Mohsen. Hij was het die ons 2 dagen ervoor van het busstation haalde en deze rit aanbood. Maar we zitten niet alleen in deze taxi, want we rijden mee met het Nederlandse stel Ingrid en Erik. Tweede stop, Abyaneh. Nou, we zijn aangekomen in een van de oudste plaatsen van Iran, Abyaneh. En het is hier ook aardig toeristisch, moet ik zeggen. Abyaneh of hoe je het ook wil uitspreken, is een klein dorpje met een geschiedenis die teruggaat tot de tijd van de Sassaniden, zo tussen de 3e en 7e eeuw. Het dorpje staat bekend om de typische rode huisjes en om de vrouwen die er vrolijke lichte hoofddoeken dragen. Het is hier een soort van Volendam eigenlijk. Mensen gaan op de foto in kostuums van hier. Gastpresentator Erik vertelt even wat we nou weer gaan doen. We gaan naar de onderkant van de Iraanse Saanse Zand. Okay, ja. Mohsen brengt ons een paar kilometer het dorpje uit, waar we typische ondergrondse stallen voor schapen zien, overblijfselen van een oud kasteel en natuurlijk een prachtig uitzicht over Abyaneh. Dat in de Amman van Abyaneh. De volgende stop is de moskee van Natanz. Hoewel we nog geprobeerd hadden deze stop over te slaan, stond Mohsen erop hier langs te gaan. Dit was het niet voor ons, hè? Nee. Niemand vond er iets aan, ook niet toen we verplicht nog langs een keramiekwinkeltje moesten. Nog een toeristenvalletje stappen we nu letterlijk binnen. Toch wist Mohsen er alsnog iets van te maken. Alles over deze en onze andere bestemmingen vind je trouwens op onze website en natuurlijk in onze reisreport-app van Iran. Mohsen brengt ons alweer naar ons hotel in Isfahan, waar ons weer nieuwe avonturen te wachten staan. Benieuwd naar de stad die de meeste toeristen van Iran verwerkt? Of waar Godfried chagrijnig van wordt? Ja, ik kan er heel chagrijnig van worden. Klik dan door naar onze volgende video. En voor het geval je deze nog niet hebt, download en installeer nu alvast de app. Volg ons op social media en onze site en dan zien we je daarna in Isfahan. Tot zo!